De politie had vannacht 4 mensen oppakt voor de shitpartij justermidden in Ljouwert. In Bogaert werd een medewerker van een mobiel goudwikselkantoor 3 keer besketten bij een oerval. Wat kreeg de rolwest had van de man dit nou oppakt binnen is nog net duidelijk. De week Schieringen in Ljouwert is van bijna de minste week van Nederland. Dat blijkt uit een landelijk onderzoek. In Schieringen is de relatief jongen een soort bennenmishandeling en hebben een soort jongeren geen squaldiploma. Het beste plakje om te wenen zou nevens hetzelfde onderzoek Schiermonzerg wezen. Anja Haga uit Ljouwert staat op nummer 8 van de kandidatenlist van de ChristenUnie voor de Tweede Kamerverkiezings. Haga is zo'n 1 jaar fractievoorzitter van de ChristenUnie in de Friese Provinciale Steden. Ze is door de partij Vrega haar kandidaten stellen. De ChristenUnie had op dit stuit 5 zitten in de Tweede Kamer. Joert staan de 3 vertochten die haar een stapmaat in kritieke tastoon efterlitten in een auto op Nijva de Rjochter. De fjouwe Molly wie te stappen best in Dokkum en het 21-jarige slachtoffer hier te volle GHB broekt. De volgende dag werd er deer ontroffen in de auto. Joen en vannacht begint maar rein, maar letter kans op tongerbuien bij een graad als 4. Morgen begint maar een paar buien, maar letter droege periodes maar zinnen. Het wordt dan een graad als 20.